Hey, het is ik ben net wakker, het is nu 8 uur 's ochtends. Ik ben ergens te laat, maar ik wil eigenlijk vooral dat jullie afscheid nemen. Ik heb mijn haar kleuren, bitch. Het is dus namelijk nog redelijk lang nu, mijn haar. En het gaat dus een heel stuk af en het gaat gekleurd worden. Maar oké, straks ga ik mij opmaken en dan ga ik straks naar Brugge. Ik ga het wat tofs gaan doen, basic, ik zit niet zeer. Maar oké, ik ben door. Bij aan mijn kapster, bij dat ik verkracht ben, maar oké, ja, doei. Een pistoleetje. Nu wacht tot dat eruit mag. Deel 1 is al gedaan, niet verschieten, het is niet zo kort, zit op mijn spellen. Het moet nog gedroogd worden. Maar mensen, kijk te kijken, het staat daar roze. Ik had roze kleuren. Nee, dat is niet waar, gaat ze iets zien. Het is de dikste YOLO van mijn leven. Oké, surprise motherfuckers. Dus dat is mijn nieuwe kleur. Er zit hier paars in, zoals je ziet. Maar je moet niet in shock zijn. Dat blijft niet zo paars natuurlijk. Anyway, ik ga naar Brugge. Dus oké, bye. You wanna see some highlight? Ja, oké, nee, hij gaat mogen praten vandaag. Het lukt niet. Oké. Ik vind dat niet echt. Ik vind dat leuk. Gaan we de goede vlog overnemen. Ja, voilà. Kijk, die helemaal gezicht blinkt. Amazing. Hallo, welkom allemaal. Welkom bij een nieuwe Bo gaat naar het stad en gaat iets eten. Oei, het is veel overbelicht. Hallo, welkom bij een nieuwe Bo gaat naar het stad met Oke. Welkom bij een nieuwe Oke. Pak weer al mijn camera. Oke is een fucking highlight hoor. Just like me vlog. Hallo, welkom bij een nieuwe Oke in Bo haar vlogcamera. En we gaan naar de stad en we gaan iets gaan eten. Vlog. Het zijn geen oliebollen, want er is geen kermis. Het zijn geen donuts. Maar ik heb nee. al genoeg gegeten deze week. Het zijn Ik heb hier een karver bro, 10 op een dag. Oh, ik heb geen snap geplaatst. Ben je klaar? Ja. We gaan ijsjes gaan eten in de Da Vinci. Dat is like beste ijsjes kramen heel Brugge. Hi. Come on. Oh, which color is this? I think this is purple. Ik ben aan het sterven. Zo warm. Vriendjes. Oke. Dus stel je voor dat ik op sterven lig en je kan mij alleen redden door mijn teen op te eten. Zou je mijn leven redden of niet? Waarom vraag je dat? Wist je dat je vinger eigenlijk zelf in als een wortel is en je dat gewoon in één keer zo kunnen afbreken, maar je hersenen naar zijn. Wij zijn niet gesponsord. Ik ben aan het sterven en ik koop je waaier. Sightseeing met Oke. Snoepdemonstratie. Bo heeft geen energie. Wie huppelt er? Bij zo'n weer. Oke aardsen. Oke arts, niet te gaan zagen. Oke 9 euro arts. voor een waaier. 9 euro voor een waaier is extreem. Ja. Ik weet nog waar Oke aan. Kom. Oh my god, I have a girlfriend. No. Ik weet niet wat ik bedoel. Oeh, sorry mevrouw. You're so fucking dumb. En de Flying Tiger. Yes. Mevrouw, verkopen jullie waaiers? Waaiertjes nee. Oh, oké, dankjewel. I'm here without you, baby. Ik sta in de airco. Oh my god. Heb je nog airco nodig? Het al air nu. Bye. Hou dat kopen. Ga dat doen? Ga dat komen? Ga je daarmee op straat lopen? Ja, nee. Nee, ik heb erop moeten lopen op de modeshow op dat liedje. Oké, doe het af. Zo, doe je ding. Doe drugs, drink water. And don't be like Oke. Oke is broken. Oke is zo'n fantastische vriendin, wauw. Ik zou er nooit iets slechts over durven zeggen, ze is fucking bitch. Echt niet. Ben je klaar voor mijn ratslag? Ik heb ze een ratslag gedaan. Yes! Views! Ga je dat echt doen? Oh my god! Dat was best wel Oke. Ja, doei. I thought you were my friend. Flip the bottle. Ah. Lol. Oké, Oke heeft mij naar hier gebracht. Ze zegt dat dat de beste ijsjes zijn van Brugge. Bitch, I hope you're right. Oké, ik ga niet liegen. Oke hebt gelijk. Wacht even. Say it louder for the people in the back. Oke hebt gelijk. You're such a ho. Hoke. Hoke is van mij. Hoke, zoals ho. Oke even uit. Bo is alleen maar gemeen tegen jullie. En tegen mij. Dus misschien moeten we samen een petitie starten tegen het gemeen zijn van Bo. Mobies.
Kijk, pies daar. Nee! Mijn stemslover. You're a boy. Oh, hallo. Bitch! Je vinger blinkt nu wel mooi, hè? Fuck, alle beetje. Sorry. YouTube monies. Terug naar kerk. Dat is Belfort. Doe een ratslag voor het Belfort. Normale mensen dabben, maar witte mensen doen een ratslag voor het Belfort. Yay! Woehoe! I can't take you nowhere. Ik heb 2 powerbanks mee. Ik heb nog geen enkele Pokémon gevangen. Are you kidding me? Ja, maar ik heb ze wel mee omdat ik zelfs weer nodig heb voor Mijn gsm is al 10 minuten plat en je zegt nu dat je powerbank hebt. Je zag niets. Hello my child, everything's gonna be okay. En Bo volgt mij nu. She has to. Oké, daar is Bo. Pew pew. Bo komt hoor. Shh, love you Bo. Gaat dat er sowieso uitknipt. Zie je wel dat ze komt? I told you. Oh. Ik hou je camera. Essentials. Oh. Ik heb momenteel echt niets aan Bo. Ze is Pokémon aan het vangen. Ik ga hem nog een keer... Ik ga hem kunnen evolueren. Oh my god. 387. Ik weet niet eens of Rotte aan het praten is. Oh, doe Q&A. Zeg dat ze vragen moeten stellen aan mij. Ik ga Q&A doen terwijl je Pokémon aan het spelen bent. Welkom bij de Q&A met Oaard. En ik ben van Brugge. En ik kan muggengeheugen wel uitspreken. So don't ask me that. Holy shit, die kerel ziet er mooi uit. Het is een wit hemdje. Hallo, I don't care. Nee. Ze vraagt waarom is Bo zo gestoord. Ja, oké. En Bo, wat vind je het mooiste aan jezelf? Haar ogen, denk ik. Wat vind je het mooiste? Dat was diep. Nee, en als ik moet kiezen van de buitenkant, alles dat ik van mijn mamatje gekregen heb. Je doet nu mama. Hanne vraagt, hoe ben je begonnen aan YouTube en waarom? Bekijk de video Mijn grootste fout ooit. Het is stukken dik. Ik weet niet waar, nee. Heb je er spijt van vooral? Nee. Ik heb wel fucking veel donuts gehad. Ga je naar de kapper en was het duur? Ik vond het redelijk duur, 135 euro. Fucking expensive, ja. En welke kapper is dat? Het adres staat in de beschrijving. Shout-out naar jullie allemaal. Fatima Krulo heeft ons een vraag gestuurd. Wat is jullie favoriete vakantie? Bedoel je like zo'n winter, kerstvakantie of zomervakantie? Want anders is kerstvakantie mijn lievelings, want ik hou van kerstmis. Maar als het gaat over wat is mijn lievelingsvakantie van als ik op reis ben geweest, deze vakantie. Want ik ben lekker naar super veel dingen geweest. En van jou, Bo? Wat was de vraag? Wat is je favoriete vakantie? Deze, echt waar, deze Van mij ook. vakantie was echt amazing. Amazing. Want ik heb een leuke reis gemaakt. Het was de eerste vakantie zonder drama. Ik heb de beste beslissing van mijn leven genomen. Ik heb werk gevonden. Jullie zijn mij veel hard meer beginnen steunen en ik heb deze vakantie legit al 200 donuts gehad of zo. Nu is er een vraagje die hard gaat aankomen bij Bo. Is het nog aan met je Afrikaanse vriend? Hoe de bitch. Elian van den Voorde. Waarom ben je zo verslaafd aan Pokémon? Thank you. Bo, answer. Because I don't have any friends. Ik kom nooit buiten. Oké, sorry. Omdat... barbecue saus. Je haar is lit. Jij bent lid. Die mensen naast ons en friet staat zo. Ja, kruik, het woord van 1 of vind je haar lit? Your mom is lit because she made you. Oh! Say it louder for the people in the back. Your mom! We hebben een vraag op Instagram van Merel. Welk muziekgenre hoor je graag? Clara. Nee, ik hoor graag R&B, hip-hop, vooral old school. Ik luister vooral naar een beetje. Ja. Guess who leveled up, bitch. Dus mama nog 3 levels en ik haal u in. Ha! Stel even 5. Daniel vraagt wie is uw favoriete Aziat? Nu ga ik echt wel hard. Psy van Gangnam Style. Oké. Ik hou van je foto's, je bent fantastisch. En ik hou van jou. Dan vraagt wat ook aardsen. Ik weet echt wie dat is. Echt niet. Ik ken dat meisje niet. Ik heb nog nooit van haar gehoord. En ze vraagt waarom is ook zo knap. Ik weet niet, because you need glasses, bitch.
Oké, ja, tot zover dus de Q&A. Sorry aan iedereen die nu nog vragen aan het sturen is. Maar je zit te laat. En we gaan die friet mee. Oh. Kijk, wil je zien hoeveel kennen dat kan maken? 2 denk ik. Wat? Ja, ik heb korting gekregen dat ik rustig kwam ben. Mijn fucking bitch zit. Dus ja. Ja, zet in de comments dat je dat trucje ook kunt, maar kijk. Oh, ik kan dat ook. I'm pregnant. Come, let's be pregnant together. Okay. Nee, maar extra rap omdat ik op straat loop, bitch. Je moet er op een satéstok. Doem, doem, doem. To catch them is my real test. Je hand aan me zat vast. Each oke to understand. The hole that it's inside. Oke aard is een dikke hole. Ik neem dit op in de studio. Dat is mijn diss track. Aangezien iedereen dat doet, moet je erbij horen. Hè. Oke Aardsen diss track. Ja, kom, we gaan er aan heen. Ze heeft een kleine handtas bij. Veel kleiner dan die van mij. Ik kwam naar Brugge met de trein. Om bij haar te zijn. Doem, doem, doem. Maar nu ben ik hier bij haar. En heb ik zoveel spijt. Oke Aardsen is een dikke ho. En ik ben Bo. Dit one is voor de podcast. Dat is mooi. Dank u wel. Fucking homo. He's always in ever in that like, oh, you motherfucker drip drip, stand on a ship. When you make a drip drip, kiss him. That's the kind of dude I was looking for. And yes, she gets slapped if you look at her. I said, excuse me, you hell of a guy. I mean, mama, like, pillen op I mean, he's so shy, love the guy, like slipping in a guy with a big one eye. Oh, yes I did. Somebody please tell me the FIS. I ben Bobassen. I get it again with catching Pokemon. But my highlight on fleek though. Dat is Bo. She catching Pokemon. Wat moet ik zeggen? Sluit gewoon een vlog af. Bedankt voor het kijken. Vergeet zeker je like en abonneer op mij. Oké, ja, dus zeker niet subscriben op hem. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Vergeet je like. Het is echt super klein. Het is echt, nee, je bent echt klein in het echt. Hij staat op een fucking fiets. Nee, dan nog. Oké, doei. Doei. Ik moet echt weg. Oké. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Niet subscriben op hem. Doei. Ja, sowieso. Nee, ik ga dat niet laten weten als ik nog een keer in Brugge ben. Oké, ik ga dan nu toch bijna awkward afsluiten. Oke, zit alweer vergeten, nee, trutten. Oké, dus dat was nog een vlog met Oke. Ja, dus ik had een keer een vlog gedaan met Oke. En dan er nog een paar mensen zeggen van ja, je moet dat nog een keer doen. Speciaal voor jullie heb ik dat nu dus gedaan. Dus ik heb weer een hele dag opgeofferd. Mijn fucking vrije dag, mijn eerste vrije woensdag, heb ik hier aan opgeofferd. Dus ik hou echt wel van jullie. Ja, oké, dus ja, dat was dan eigenlijk. Volg ook op Instagram. Je hebt dat waarschijnlijk al gedaan. Wauw, nu zie je mij gewoon vloggen op de achtergrond. Ja, oké, ik ga het zo afsluiten. Ik ga het gewoon kort houden. Je weet wat je allemaal moet doen. Volg mij op Instagram, volg mij toe op Snapchat. Blijf donuts brengen, ook al zet het niks meer. Ik heb mijn record verbroken, 10 donuts op een dag. Als je me haar leuk vindt, geef een blauw duimpje. Als je me haar lelijk vindt, geef ook een blauw duimpje. Als je ook een mooi vindt, geef een blauw duimpje. Als je ook een fucking bitch vindt, like ik, geef ook een blauw duimpje. Noah is een dwaas, misschien 3 hoofden groter dan mij, maar geef daarom ook een blauw duimpje. Maakt niet uit. Als je mij te klein vindt, geef een blauw duimpje. Oké, de link staat hieronder, totdat ik er weer zie. Ik heb gewoon geen adem meer. Ik ga gewoon stoppen. Doei. Never ever meet another cracker so frosty.